Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we het nou gaan stellen over de Lietse squallen en het plan A en het plan D. In deze uitsturing waarin we reportages zien van de rubriek van gewest tot gewest, staat die altijd op de Nederlandse televisie staat. Dat doen we together met Johan van der Zee, die programma's in de tijd meemaken had. En die had in 1981 net de squallen in Hidaar te West, wist het nog? Nou, net dat het in Hidaar weer, maar wel dat Lietse squallen, die problematiek, daar hadden we een soort van dieren. Ja. Hidaart is een klein dorp. Er wonen 118 mensen. Er is nog een school in Hidaart. Een school met 24 kinderen. Strikt genomen zijn dat te weinig leerlingen voor een school, maar Hidaart heeft een ontheffing. Anders zou de school moeten worden opgeheven. Nou, dat die echt weer slim. Wat zou dat voor jouw personen bijvoorbeeld? Nou, dan moesten die benen die moesten naar de squallen. Waar? In je straat, nou, in Wommels. Hoe vierde dat je waait? Nou, zo'n 6 kilometer ongeveer, dacht ik. Mark, en dan is er een wutje achter zitten. Mooie kleuren. Mark. We hebben mooie kleuren. Ja. Nou, Mark, Koopman, precies. De kinderen kunnen nu dus nog in het eigen dorp naar school. Een tweemansschool is het. Meester Gerbrand Schrale heeft de jongste groep en het hoofd van de school, meester Lodewijk Albeda, zit in het andere lokaal met de oudste kinderen. Samen met een aantal scholen in de buurt doet de school van Hidaart mee aan het project Kleine Scholen in de provincie Friesland. Een gezamenlijke poging om dreigende opheffing van kleine scholen te voorkomen. In dit project is het zo dat de leerkrachten praten over de onderwijskundige zaken. Hoe praten nou de verschillende dwarpen waar? Dat is in de plaatselijke advies- en overleggroep. In de Oosterender Polder, dat is het gebied waar de school van Hidaart samen met 4 andere lagere scholen en 1 kleuterschool gevestigd is, heeft de plaatselijke advies- en overleggroep vastgesteld dat de school in Hidaart moet blijven. Daar wordt dan weer met de ouders over gepraat. Die gaan dus naar je huis, dan missen we die als leerling van de school. Ja. Dat zou dan foute boel werden. Leer dat nou gebeuren zoals het is. Wat vindt u nou als PAO-lid dat er met die school in Hidaart moet gebeuren? Ik vind als PAO-lid voor Hidaart dat de school in Hidaart moet blijven. Hidaart is een hele kleine gemeenschap en de school neemt daar een heel belangrijke plaats in. Want wat is er nog naast de school in Hidaart? Er is een kerk waar nog geregeld diensten zijn en er is nog 1 winkel. Ik moet eerst nog even naar de winkel. Nou, het is ik, zei mevrouw. Het is zo makkelijk, nou, zo'n winkeltje is er dichterbij. En hij met die en hij dan even zien wat voor de jeugd en ze komen te koffie drinken. Ja, weet je, ja. Nou? Nou, en die komt er. Bovendien, als de school weg zou zijn, is ook meester Albeda vertrokken. En hij is voorzitter van Plaatselijk Belang, vicevoorzitter van de begrafenisvereniging, ouderling, lid van de sportraad, lid van de beheerscommissie van het dorpshuis enzovoort. Ja. Amer. Het lijkt eigenlijk al erg op een basisschool daar op school in Hidaart. Er zijn geen streng gescheiden klassen en de meesters kunnen veel aandacht aan ieder kind afzonderlijk besteden. Maar er zijn nog geen kleuters op school. Die gaan nu nog met een busje naar Oosterend. Daar komt misschien verandering in. Er is een aanvraag gedaan voor een ontwikkelingsproject. Zeer kleine basisscholen in Friesland. En dan gaan we concreet hier in deze school gaan we proberen of een basisschool vorm kunnen geven. Dus ook met de kleuters erbij, met 2,5 leerkracht.
Kan dat met 2,5 leerkracht? Wij dachten dat we het moesten proberen met 2,5 leerkracht. Er zijn nu op de lagere school 2 leerkrachten. Wij dachten dat voor basisonderwijs het nodig is om ook de inbreng te hebben van het kleuteronderwijs. Dus wij denken dan dat met een halve leerkracht vanuit het kleuteronderwijs de moeite waard is om te proberen of het ook kan. En waarom wordt dit uitgevoerd? Dit wordt uitgevoerd omdat overal in Friesland kleine scholen toch wel stuiten op het probleem van die overgang naar de basisschool. Dat het niet zo geleidelijk gaat als bijvoorbeeld bij grotere scholen, waar gewoon een vaste samenwerking is tussen 1 kleuterschool en 1 lagere school. En hier heb je te maken met een heleboel lagere scholen vaak die met 1 kleuterschool samenwerken. Dus dan kan men niet alvast in de praktijk dus oefenen met kleuters erbij, ja, in zo'n lagere school hier. Hij is hier niet. Hij is opgestaan. Als dit ontwikkelingsproject doorgaat, dan kan de kleine basisschool van Hiedaert, met waarschijnlijk minder dan 30 leerlingen, bewijzen dat hij goed kan functioneren. Dus kan blijven voortbestaan. Zij wilden het niet eens geloven. Zij werden boos. Maar Petrus is toch naar het graf gegaan om te kijken. Dat er een grot waar Jezus in zit en er binnen 2 wachters. En dit is gas. En dat is een speer en dat is ook een speer. En dat is een wanne en dat ben de sterren. Belangrijk voor het voortbestaan van de kleine scholen blijft natuurlijk de mankracht waarmee het onderwijs kan worden uitgevoerd. Er is een landelijke belangengroepering in oprichting die er onder andere voor wil strijden dat die mankracht straks ook inderdaad beschikbaar is. Heel typerend is toch wel dat nu de belangengroepering, de kleine en de kleinere wordende school, zijn activiteiten gaat ontplooien. Dat ook uit de andere provincies, Noord- en Zuid-Holland en dergelijke, Limburg, Noord-Brabant, dat ook daar deze problematiek wel terdege bestaat. Er komt actie vanuit alle provincies in Nederland om die kleine school te behouden. Ja, men kan zeggen dat hoewel die belangengroepering nu pas in oprichting is, 2 mei wordt die definitief, dat er honderden brieven binnen zijn gekomen en dan vooral toch ook uit het midden van het land, zelfs ook uit de grote steden, omdat men in de wijksituatie van de grote stad, vooral in de binnenstad, dezelfde problematiek tegenkomt. Dan is het natuurlijk wel anders dan Hiedaert. De hele situatie is anders, maar naar kindertal en hoeveel onderwijsgevenden zou je daaraan moeten toevoegen, dat probleem dat bestaat ook daar. De basisschool zal zo dicht mogelijk bij de kinderen moeten staan. Ook op het platteland, waar de afstanden vaak al zo groot zijn.
eigenlijk kan je de reportage nou herhalen. Hè? Het is weer precies hetzelfde wat doen we hier. Ja. Nou, in een reportage, die kunnen we net herhalen, want die moeten we even specifiek stellen. Want dat weer een probleem wat in de 70er jaren spelen, of een discussie die uiteindelijk in Friesland spelen. Plan A of plan D. We gaan naar het noorden van Friesland. Ik ben Miedema, ik ben akkerbouwer hier op het Belt, in de gemeente Het Belt. Ik woon hier 26 jaar en ik heb een bedrijf van 40 hectare akkerbouw. Als ik naar uw huis kijk, dan zie ik geen plakkaat A of D. Bent u voor A of bent u voor D? Ik ben een fervent voorstander van plan D. Ik hoef alleen niet een plakkaat aan de muur te hebben, want iedereen weet dat ik hier woon en dat ik voor plan D ben. De bevolking veroudert, jongere mensen trekken weg, die vinden hier geen werk meer. Voor enkele jaren geleden woonden hier nog werkers bij de landbouw, werkers die in de dorpen werkten. En nu zijn deze woningen beschikbaar voor recreatie. En recreatie brengt in wezen geen geld op de plank. En wat zou dat plan D daar dan kunnen oplossen? Nou, dat plan D geeft dus weer een economische impuls aan deze streek. We hebben dat vroeger op andere wijze wel geprobeerd via de ontwikkelingschap in de kleibouwstreek voor het aantrekken van de nodige kleine industrieën en voor fruitteelt en tuinbouw. Dat is nooit gelukt. Nou is er om in wezen nog een economische impuls te krijgen, is een verhoging van het akkerbouwareaal in deze streek. En dat zou betekenen meer mensen? Dat zou betekenen meer mensen. Als je dus 4000 hectare inpoldert, dan kan je daar mee bereiken dat de omzet in geld uitgedrukt een 20 miljoen hoger zou worden. En dat zou dus betekenen dat je alleen, zeker in de landbouw, tussen de 250 en de 300 arbeidskrachten werk zou kunnen geven. En dat is voor deze streek is dat van bijzonder groot belang. Hier zouden dus aardappels verbouwd kunnen worden, daar komt het op neer. Hier kunnen dus in die 4000 hectare kunnen er dus er komt een akkerbouwobject van een 2500 hectare, 1500 hectare weiland. Daar komen dus koeien te lopen. Maar dat ziet u hier dus, in de verte ziet u dus waar eigenlijk het aardappelland ligt. En dat is dus voor de economie is dat bijzonder belangrijk, omdat Friesland nu eenmaal de bakermat is van de Nederlandse poterteelt. Nederland heeft 20.000 hectare poterteelt, Friesland heeft er 3500. Hier worden nieuwe rassen gekweekt, hier worden voor alle landen in de hele wereld worden rassen gekweekt die geschikt zijn voor de cultures daar. En de Nederlandse poterteelt, dacht ik,
kan de Friese poterteelt niet missen, want dan loopt het op een eind. De vogels die spelen in de discussie een belangrijke rol. Bent u vogelliefhebber? Ik zelf ben een groot vogelliefhebber. Ik ben niet voor niks lid van de Vereniging van Nederlandse Natuurmonumenten. Ik ben jager, ik ben visser. Ik ben een groot liefhebber van de natuur. En ik verwacht ook dat als plan D gerealiseerd wordt, dat hier toch ook in deze polder, als wij enige maatregelen nemen, dat ook de vogelwereld hier nog wel een grote toekomst heeft. U bent meneer Marra, u woont vlakbij Zwarte Haan aan de Zeedijk. En dat is eigenlijk het enige wat ik van u weet. Zou u nog iets meer over uzelf kunnen vertellen? Ja, ik woon wel in deze streek, maar ik ben geen agrariër. Ik ben hier geboren en getogen. En na een tijdje in Sneek gewoond te hebben, ben ik naar deze streek teruggekeerd. Omdat de streek mij buitengewoon bekoort. Ik ben uitgesproken voor plan A, maar ik ben op dat gebied niet erg militant. Voorstander voor plan A, dat wil zeggen de bestaande dijk verhogen en het buitendijksland zoals het er nu ligt handhaven. Waarom? Omdat eigenlijk de verhoging van de dijk zoals die er nu ligt het oorspronkelijke plan is. En het belangrijke punt is dat dat volstrekte veiligheid van de kustbewoners garandeert. Daar komt nog bij dat die verhoging van de bestaande dijk een prachtig stuk natuurgebied intact laat. En bovendien ook intact laat een belangrijk ruigebied, broedgebied, voedselgebied dat absoluut noodzakelijk is voor de vogels die hier voorkomen. Kunnen die vogels nergens anders naartoe? Nee, die uitwijkmogelijkheden die zijn zo gering geworden de laatste tijd dat dit gebied eigenlijk onvervangbaar is. Nu zeggen veel streekgenoten van u, die zeggen dit gebied gaat economisch achteruit. Wij moeten nieuwe werkgelegenheid creëren en daarom moeten we gaan inpolderen zodat er pootaardappels verbouwd kunnen worden. Bent u daar niet gevoelig voor? Nou, laten we beginnen met die werkgelegenheid. De streek gaat economisch achteruit. Ik dacht dat het niet helemaal juist was. Dit gebrek aan werkgelegenheid is een structureel probleem en geen regionaal probleem meer.
Ik beschrijf dit gebied als een gebied dat volstrekt onvervangbaar is en uniek is. En ook als een gebied dat niet ten offer moet vallen aan inpoldering, want de teelt van aardappelen is buitengewoon milieuvijandig. Als ik u zou moeten opnoemen welk groot aantal pesticiden en landbouwgiften er worden uitgestrooid over de aardappelvelden en worden gebruikt ter bestrijding van het onkruid. Dat is onvoorstelbaar. Het is buitengewoon milieuvijandig, aardappelteelt. Wat verwacht u, wat gaat er gebeuren? Ik verwacht dat dit gebied intact zal blijven. Ik heb vertrouwen in het beleid van de regering. Dat we hier de discussie plan A, plan D. Een duidelijke discussie en er zit een heel soort in. Maar wat ik fantastisch vond, door hij in een vliegtuigje zitten en dat alweer de Shell. Ja, maar wij hier bij de NOS een vliegtuig. Ah, nee. Ja, en een redacteur-vlieger bij het journaal. En doe ik daar kwam, doe je dat de PHNTS. En toen hier de omroep hier het NTS. Ja. En toen had ze een nijvliegtuig gekocht. En dat weer de PH NOS. En die weer eigenlijk minder geschikt als die oude Cessna. Want die vliegen net zo hut en die nijen. Maar die weer echt een beetje om meneer Schutenhelm, wat wie de voorzitter van de NOS, van het ene plak naar het andere te brengen. Ze had één keer een beetje haast een ongeluk gehad en toen gingen ze zeggen para-Schutenhelm. Ja. Dat was eigenlijk een te snel vliegend vliegtuig. Maar we hadden, er weer geld, dus de kost, als de landschapmachine net te boest, dan bestelden ze dat vliegtuig. En voor mij wie het dan zo dat dan landen, dat ding stier in Hilversum op vliegveld. Ja. En dan vliegen ze naar Emmeloord, naar wat bij het Chicken Airport nemen, want dat weer van de firma Kuiken. Ja. En daar gingen ze dan even naar onderen en daar stapte ik erin. En dan brachten ze me daar weer om. Ja. En door vlucht je dus mij? Ja, dat was een geweldige ervaring. En ik zit dan naast de piloot. En de cameraman die zit op het bankje daarachter en die het eruit hielpen. En die de camera er dan uit. En die redacteur-vlieger, die wist precies wat zo'n cameraman voer. Dus die maakte de goeie bewegingen maar het vliegtuig. Maar ik ben echt een keer door de Ketelbregen weer hielpen. En op Chicken Airport zit er een oude man achter de stuurknuppel. En die vertelde dat er een winkel hier in Baren. En toen hier was zoiets van, zou dit wel goed komen? Ja. Maar die kon echt. Maar je maakt een echt gebruik van het feit om mooie beelden te laten van de gebieden waar je maar doorheen. Ja. En dat evenkoer dan, vooral in de begintijd, dus we moeten er even vliegen. Ja. En dan kon dat. Dus je betocht die reportage omdat je met een vliegen kon? Nou, zo wie het nog net, maar het is wel leuk om het. Ik weet dat de eerste keer vond ik heel spannend. Ja. Dat is dan iets vliegtuigje. Maar prachtig. Ja, prachtig. Ja. Nou, we zullen volle meer van Shell in de komende weken van die prachtige beelden die in de programma van Gewest tot Gewest zitten. En dat letten we dan zien in het programma wat specifiek over Friesland gaat. En dat is Gewest Friesland, Nijweken, Tongens, ik ben weer.